Dat bad in de nacht van 1 op 2 augustus 2018 kan geboren. Niels Kooistra, die bij zijn vriendin in een huis staat, groette de vertochte die dat als een belediging opvettert. Mietje, dat zei hij. En dat werd zijn dood. Eergisteren, 11 mei 2011, zou hij 31 geworden zijn. Dat werd hij niet, dankzij het korte lontje en de wraakzucht van verdachten. De nu 21-jarige vertochte stekt Kooistra 4 keer met een priem, onder oor in de hals. Het slachtoffer rint een dwarslesie op. 2 weken later besluit Kooistra dat hij net verder wil en de beademingsapparatuur wordt stilzet. De vertochte zei Joert op een nij dat hij hemzelf beschermen wil bij de vechtpartij. Het Ministerie loopt dat liek wel eens net. Hoewel niemand, ook zijn vrienden en vriendin niet, hem daarin steunt, blijft hij volhouden dat hij uit zelfverdediging handelde. Kortom, dat het de schuld van Kooistra zelf is dat hij dood is. Deze houding verdient naar mijn mening geen mededogen. De louter is jaren terug de rechtbank dat Tolwier zelf veroordelen van moord. Zijn advocaat ging een hege beroep om te neffens hem geen sprake is van voorbedachte raden. Maar het ministerie bloot bij zijn standpunt. Ik ben met de rechtbank van mening dat verdachte opzettelijk in de zin van willens en wetens heeft gestoken. Hij was, om zijn eigen woorden te gebruiken, pist op Niels en diens vriendin en ging hen tot 2 keer toe te lijf. De advocaat neemt Joert de deer van Niels Kooistra een betreurenswaardige tafelstreffer, want het had niet het doel geweest om hem om te brengen. Daarom vindt de verdediging een straf tussen de 6 en 8 jaar cel voldoende.